Welkom bij Kikker TV. Wij doen een item over cyberpesten. Hallo, wat vindt u van cyberpesten? Cyberpesten, ja. Gelukkig heb ik daar zelf nog niet veel mee te maken en mijn kinderen zijn nog veel te klein daarvoor. Dus ik weet er zelf niet zo heel veel van, maar ik denk niet dat het een goede zaak is. Wat denkt u dat er allemaal bij cyberpesten gebeurt? Nou, ik denk dat er dan via de computer en bijvoorbeeld via Twitter of Facebook, dat er allemaal vervelende dingen over iemand verteld worden. Vindt u dat het moet stoppen? Jazeker, jazeker. Dat is helemaal niet leuk. Pest is sowieso niet goed. Dus het moet zeker stoppen. Ja. Hallo, wat vind jij van cyberpesten? Ja, ik vind het best wel erg dat die mensen dat doen. Ze moeten er eigenlijk wel mee stoppen. Wat geef je als tip ervoor? De mensen die dat doen moeten zich erg schamen. En ze moeten er dus echt mee stoppen. En beveilig je account. Wat vind jij van cyberpesten? Ik vind het heel erg, want je kan kinderen daarmee kwetsen. En ja, het is heel erg. En wat denk je dat je eraan kan doen? Je kan beter je accounts beveiligen. En er moeten ook mensen van het bedrijf, bijvoorbeeld van Facebook, kunnen beter de makers ervan, kunnen dan beter opletten wat ze doen en gelijk alles wissen. Als iemand gepest wordt op internet. Oké, en wat vind jij voor tip als je cyberpesten bent dat je dat moet doen? Je moet gewoon stoppen en je wordt denk ik wel opgepakt. En je moet er gewoon mee stoppen en dat is niet leuk. Dit was het dan weer. Bedankt voor het kijken. Doei!